Zoend oorlier is de Noorderbrug in Warkum het domein van Cor van Zeist. Hij is verantwoordelijk voor het vlot terugvaren van de boten en het terugrijden van de auto's. Je probeert, zowel voor de schipper maar ook voor het wegverkeer, altijd de goede weg te vinden. En dat houdt in dat je af en toe moet schipperen. En de ene keer moet je de schipper voorrang geven en de andere keer moet je het verkeer voorrang geven. Nou, als je daar een beetje een balans in kan vinden, nou, dan heb je een prachtige baan. Van Zeist geniet het volop van zijn werk. Goeie vaart, hè? Dat doet u ook altijd even groeten. Ja, maar dat hoort erbij. Je staat hier met mensen en die mensen vinden het gewoon leuk als je hun begroet. Want ja, ze zitten op het schip, komen langs een brug en denken van nou, dat is hartstikke leuk. Nou, als je dan een brugwachter dan af en toe even met de mensen een klein praatje maken, dan vinden ze gewoon leuk en gezellig. Nevens van Zeist is hij een soort van gastheer voor de boortjemeesken. Maar voor de meesten is de Bregenwipper vrij anoniem. De man of vrouw zit in een hokje en krijgt amper omtinken. En dat hield ook voor de bregen dat hij of zij op zit. Dat wat oors, zo vonden de fotografen Jessica Verspuy en Rick Denenkamp. En dus komen ze nou mooi een bregenboek. Er zijn zoveel mensen die varen onder die bruggen door en die rijden over die bruggen heen. Maar er is eigenlijk niemand die zich een beetje druk maakt om zo'n brug. Van wat is er nu eigenlijk zo'n brug, hoe ziet die eruit en zo. En wij hebben eigenlijk die brug wat meer onder de aandacht willen brengen. Gewoon dat de brug niet alleen iets is om onderdoor te varen of overheen te rijden, maar dat er ook een stukje schoonheid in zit. In het boek staat toeristische informatie over de plakjes onder de vaarroute. Maar het draait om de foto's van de bregen en van de bregenwippers. Ek van Zeist staat in het boek. Dat vind ik eigenlijk een hartstikke mooi boek. Waarom? Omdat het wordt ook eens een keertje de andere kant van de brug achter. Wordt nu eens een keertje belicht. Hè? Want eigenlijk is het vaak negatief. Hè? Want mensen moeten wachten voor ons. En nu heb je eigenlijk iets positiefs met zo'n bruggenboek. Dan kom hier met deel 2 van het boek uitkomen, maar daarin de bregen van de Frieske Marn.